Er wordt werken op de Werpsterhoeken. Er worden asfaltwerkzaamheden dienen. Er wordt werken op de Drachterdiek. Ik asfalteren. Julianalaan. Ik asfalteren. En aan de westkant van de stad, bij de noordwestelijke invalsweg, wordt onderzoek dienen. De Julianalaan is helemaal afsluitend van verkeer. Automobilisten wordt adviseerd de omleidingsborden te volgen. Op de orentraaienplakken is er sprake van een stikje omrijden. Vooral op Werpsterhoeken maar de automobilisten goed uitzien, omdat net alle op- en aanritten beschikbaar binnen. Je kan net over het knooppunt dat je dat altijd doen. En dat betekent dat tijdelijk de mensen naar de Hemmerichs 1 gestuurd worden en dan weer om en dan kunnen ze wel over het knooppunt Werpsterhoek. Dat betekent dus dat ze inderdaad een minuut of jouw extra onderwijs binnen. De werkzaamheden zwaag je dus voor oerlijst voor het verkeer. Toch denkt de gemeente Ljout dat het beste is om deze werkzaamheden tegelijk uit te vieren. Nou, wij doen dit soort van werkzaamheden het liefst in de weekenden en in de vakantieperiode. En we zitten nu op het eind van de vakantieperiode. En dat doen we om de mensen zo vol mogelijk te behoeden voor oerlijst. En dan is er het minste verkeer. Vakantie, weekend, bij joen en nacht, dan is er het minste verkeer. En daarom doen we het nou. En een jeder weekend deze zomer in de bouwvakwinkelies wie net een beter weekend. Nou, we hadden hele zomer terug werkdienen. Op verschillende weekenden had ik al eerder werk aan een waterwest. En we maken inderdaad gebruik van de verschillende weekenden die we hebben. En eerder winnen we ze vier nog niet.